Vandaag van de barbecue uit de Dutch Oven Duo een potbrood. Hi, Bram hier met vandaag dus een potbrood. En een potbrood is een vrij simpel brood om te maken. Hij hoeft namelijk niet te rijzen. We gaan hem maken van bloem, klein beetje extra bloemen als je niet genoeg hebt, zout, baking soda en karnemelk. En we gebruiken een klein beetje olie om de Dutch Oven Duo mee in te vetten. Want daar gaan we hem op maken. Een Dutch Oven Duo is een gietijzeren pan, een gietijzeren Dutch oven, maar dan geëmailleerd. Dus hij bakt niet heel snel aan. Hij heeft ook een mooi plat deksel. Daar kunnen we zo meteen al die briketjes op leggen. Gaan een paar briketjes eronder. En dan is het eigenlijk gewoon wachten. Maar voordat we dat brood in de Dutch oven kunnen doen, moeten we natuurlijk een deeg maken. En dat doen we door 450 gram bloem te gebruiken. Dat mag je gewoon storten op je bak. Daar gaat een klein beetje zout bij. En natuurlijk die baking soda. Dat mag je gewoon zo door elkaar heen halen. Even goed mengen. En dan gaan we aan de slag met de karnemelk. Giet er eerst een klein beetje zo bij. Nou, zodra we een mooi bolletje hebben die lekker terugveert, dan gaan we hem zo in de Dutch oven plaatsen. Maar dan moeten we eerst even de barbecue voorbereiden. En om het brood te bakken hebben we 4 briketjes onderop nodig. Die leggen we op het houtskoolrooster. Dus niet op het grillrooster. En dit is ook een van de weinige bereidingen waarbij we de barbecue continu open houden. 4 hete briketten. Dan mag de Dutch oven er bovenop. Daar gaan we een klein beetje olie in doen. En dan mag het broodje er bovenop. De volgende stap is dat we het deksel op de Dutch oven plaatsen. En op de bovenkant komen 12 briketjes. En je verdeelt ze gewoon over het deksel zo gelijkmatig mogelijk. En de barbecue laten we dus gewoon lekker openstaan. Dit laten we een kleine 3 kwartier bakken. Wellicht dat we hem tussendoor nog even een keertje omdraaien. Want je zult zien, ondanks dat er 12 bovenop liggen en 4 onderop, dat de onderkant echt veel sneller gaat dan de bovenkant. We zijn nu 3 kwartier verder en gaan eens even kijken hoe ons potbroodje erbij ligt. We gaan hem van de barbecue halen. Eens even kijken hoe die geworden is. En voilà, een prachtig potbrood van de barbecue. En je hebt gezien hoe makkelijk dit was, hè? Een paar ingrediënten, klein uurtje geduld hebben en je hebt een brood. En dan eens even kijken of die gelukt is, want we gaan hem aansnijden. En voilà, een prachtig, heerlijk potbrood van de barbecue.